Hey, Spidey! Glendy. There's Daisy. Kom hier. Kom maar. Daisy en Glendy. En daar is Spidey. Maar het is heel erg mistig. Kom. Daisy. Glendy. En Spidey. Kom maar. Hey. Glendy. Spidey. Kom. Oh. Glendy, ik ga je eten voor jou hier. Kom maar. Spidey. Kom eens. Daar binnen Daisy en Glendy. Maar Spidey is ontsnapt. Hallo? Spidey? Boefke. Hey! Spidey. Glendy roept hem al. Ze hebben lekker kaas onteten. Hey. Tje. Kom maar. Of kiezen we weer om? Goed zo. Hey, voorzichtig. Oh. Ik haal even een pony op. Kom maar. Oh jee. Nou, daar is hij weer. Ik heb even Daisy meegenomen naar buiten. En toen wie Spidey er samen weer.
En toen doen niet mooi. Boefke, kun je even een triede van vet? Dat kan dus net. Mooi. Oh, nee. Oh, nee. Oh. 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 Nee. Oh. Oh. Kom, Glendy. Ik zit er net uit. Ik heb al een paar dagen een beetje de griep. Dus ik dan net zijn vallen. En voor mijn herstel met ik een soort, ja, rennen. Net echt mijn ding. Maar mijn pony is het best leuk. Dus Glendy maar, je het mooi. Gewoon even een stukje rennen. En het is vet koud. Het is denk ik gevoelstemperatuur van om en bij 0. Ik weet het net. Maar het is wel lekker rennen. Of net? Glendy? Glendy vindt het vooral leuk om even te eten. Zo nou naar mij dat natuurlijk.